Ja. So, I am only giving you introductions. Dus ik geef je alleen maar een introductie. Yeah. I want to talk to you in this session about leadership. Dus ik wil in deze sessie met jullie spreken over But leiderschap. I want to speak from the point of view of vision. Dus ik wil vanuit het gezichtspunt van visie spreken. Vision. People have been asking me about our conference. Mensen hebben mij gevraagd In over the onze Bahamas. conferentie in de Bahama's. And this is across the street from my house. Dit is tegenover de straat bij mijn huis. I told you God lives in the Bahamas. See? Ik heb je gezegd dat God in de Bahama's leeft. This is my cousin and his wife. Dit is mijn neef en zijn vrouw. They're members of our church. Members, And leden this van de kerk. is our global organization's logo. Dit is het logo van onze internationale organisatie. It is called the International Third World Leaders Association. De internationale derde wereld leidersorganisatie. And please write those dates down right now. Schrijft die datums op dit moment. November 4th through the 8th. 4 tot 8 november 2012. Our leadership training global conference in the Bahamas. Een wereldwijde leiderschapstraining in de Bahama's. These are some of the people who are with us. 75 nations. 75 landen. 2,000 leaders. 2000 leiders. These are top leaders from all over the world. Het zijn topleiders vanuit de hele Our wereld. speakers come from all over the world. Onze sprekers komen uit de hele wereld. So you get to interact with top speakers from many Je countries. krijgt dus interactie met topsprekers vanuit de hele And in land. our events, En we ons- don't carry any titles. En in deze gebeurtenissen, deze diensten, hebben we geen titels. And that's to protect the security as well. Dat is ook om de veiligheid te beschermen. Because many of the people sitting in the room are very sensitive positions. Want veel mensen in deze zaal hebben een gevoelige positie. Some of them are government leaders and ambassadors of countries. Sommigen zijn leiders van regering of ambassadeurs van landen. And so we keep things very neutral. Dus we houden de dingen heel neutraal. And they come to sit and learn for 3 or 4 days. Ze komen daar en luisteren 3 dagen. So this is how we help to create leaders. En dit is hoe we leiders leren. This book is the most important book I've written on leadership mentality. Dit is het belangrijkste boek dat ik geschreven heb over de mentaliteit van leiderschap. I understand that they don't have any more books Ik on begrijp nu leadership. dat alle boeken op zijn. So if you're interested, you can go to our website. Dus als je interesse hebt, kun je naar onze website And gaan. you can order all these books on leadership. Je kunt al die boeken over leiderschap kopen. This book deals with the lion Dit boek gaat over de leeuw. and leadership. Very important book. And this book deals with how to become a leader. Dit boek gaat over hoe word je een leider. This book deals with how to discover your leadership gift. En dit boek gaat over hoe ontdek je je leiderschapsgaven. Every human has one. Elk mens heeft er een. You have a gift. Je hebt die gaven. Most of us never discover it. De meeste van ons ontdekken het nooit. So it's a very important book. Het is een heel belangrijk boek. It is written from the perspective of Jesus' philosophy of leadership. En het is geschreven vanuit de filosofie die Jezus heeft over leiderschap. And of course we have a few of these books that you can pick up in your bookstores. We hebben een aantal van die boeken die je in je boekwinkel kan kopen. And hopefully you can begin to make books your friends. En misschien kun je wel boeken jouw vrienden maken. So these are new books. I want to talk about corporate and national vision. Ik wil dus praten over gemeenschappelijke en nationale visie. Leadership vision. Leiderschapsvisie. Were we going to have a singer or am I good? Can I proceed? Ja. It's Kan up ik to you. doorgaan? Okay, I need someone to sing a song. Ik heb iemand die I een want lied to zingt. create an environment. Where's my singer? Waar is mijn zangeres of zanger? You want me to sing? Wil je dat ik zing? You want me to sing? Ja. Are you sure? Weet je het zeker? Okay. I wonder if I could sing. Let me see. Give me a piano. Is that acoustic piano?
I want acoustic piano with strings. With strings. Good. Now I need a microphone. Move. Go away. Okay. Come. You are my friend. I'm going to hold it for you, Dr. Myles. I'm going to hold it for you. Can you give me that, please? Are you sure you want me to sing? Let's see. Can I sing? I wrote this song in 1969. This is not working. Plug it in over. Hem overprikken. Die andere. I can't sing. Thank you. You are a leader. We don't like the way the world is turning. Something inside us always yearning. Yearning for a brand new world. People everywhere are so confused. Leaders don't know just what to do. Everybody wants a brand new world. And though we send rockets to the moon and the stars, and though we make trains and ships that go very far, and there's not a mountain that man has not climbed, yet a brand new world he could never find. 'Cause if we want a brand new world, we've got to have brand new people. And if we want brand new people, we've got to have a brand new life. And if we want a brand new life, we've got to have a brand new spirit. And if we want a brand new spirit, you've got to come to Jesus Christ. Teenagers try everything they could, yet I wonder if they ever would find themselves a brand new world. An older man sitting in a barroom door, he still can't find what he's searching for. Oh, how he wants a brand new world. A brand new world depends on me and you, but we'll never find it in the things that we do. 'Cause Jesus promised a world of his own, and he invites you to come along.
'Cause if we want a brand new world, we've got to have brand new people. And if we want brand new people, we've got to have a brand new life. And if we want brand new lives, we've got to have a brand new spirit. And if we want a brand new spirit, you've got to come to Jesus Christ. Oh, you got it. All right. So now you know and understand why we failed every time to find ourselves a brand new world. Jesus knew, and that's why he came, to bear a cross of sin and shame, so he could bring us all a new world. And though we changed governments many times in our lives, the world is still the same. Why can't we realize that you cannot change a man from the outside, my friend? A brand new world begins within. 'Cause if we want a brand new world, you've got to have brand new people. And if we want brand new people, you've got to have a brand new life. All right. And if we want a brand new life, you've got to have a brand new spirit. And if we want a brand new spirit, you've got to come to Jesus. One more time, sing it. And if we want a brand new world, got to have a brand new people. If you want a new people, a brand new, got to have a brand new life. If you want a new life, if we want a brand new, have a brand new spirit, got to have a brand new. If you want a new spirit, yeah, got to come to Jesus Christ. One more time, and if we want a brand new world, oh yeah, you've got to have a brand new people. Want a new people? Got to have a brand new life. If you want a new life, oh, that's good. Come on. You got to have a brand spirit. If you want a new spirit, got to come to Jesus Christ. Oh, yeah. If you want a brand new world, you've got to have a brand new people. And if you want a brand new people, we've got to have a brand new life. And if we want a brand new life, we've got to have a brand new spirit. And if we want a brand new spirit, you've got to come to Jesus Christ. Woo. Y'all didn't pay for that. You got a free concert. See, you thought you knew me. Je dacht dat je mij kende. A leader uses all of their gifts. Een leider gebruikt al zijn gaven. Amen. I want to talk to you about leadership and vision. Ik wil met jullie spreken over leiderschap en visie. Holland is in danger. Holland verkeert in gevaar. Because of a lack of vision. Vanwege gebrek aan visie. Of the country. Voor een land. There are some things that will destroy a nation. Er zijn dingen die een land, een natie vernietigen. And I want you to remember them as long as you live. En ik wil dat je ze herinnert zolang als je leeft. First one.
Allereerst, Politics without principles. politiek zonder principes It will destroy a nation. zal een land vernietigen. Number 2, Nummer 2, pleasure without conscience. plezier zonder geweten. This will destroy a nation. Dat vernietigt een natie. I saw something on your television in the hotel the other day. Ik zag in het hotel iets op jullie It was televisie. unbelievable. Ik kon het niet begrijpen. And I knew the nation is dying. En ik wist dat het land stierf. Pleasure without conscience. Plezier zonder geweten. Number 3, Nummer 3, wealth without work rijkdom zonder werk will destroy a nation. zal een land vernietigen. And this is why gambling is dangerous. Daarom is gokken zo gevaarlijk. Lottery. Loterijen Destroys the work ethic. Het vernietigt de werkethiek. Number 4, Nummer 4, knowledge without character en kennis zonder karakter will destroy a nation. zal een natie vernietigen. Holland. Nederland. Intelligent people Zijn intelligentste mensen, with no character. maar hebben geen karakter. Number 5, Nummer 5, business without morality zaken zonder will moraliteit destroy a nation. zal een natie vernietigen. When there is no ethics in your economics, Als er you geen are in ethiek- danger. Geen ethiek in je economie is, ben je in gevaar. Number 6, Nummer 6, science without humanity wetenschap zonder menselijkheid will destroy a nation. zal een natie vernietigen. When you become so scientifically driven, Als je zo gedreven wordt op wetenschappelijk gebied, technologically driven, technologisch en logisch gedreven, and you don't maintain humanity, en je houdt niet de menselijkheid in stand, you will use technology to destroy humanity. dan zul je de techniek gebruiken om de menselijkheid te vernietigen. We are so advanced that we can kill a baby with a pill in our womb. We zijn zo vooruitstrevend dat we een baby kunnen doden met een pil in de baarmoeder. My mother and father had 11 children. Mijn vader en moeder hadden 11 kinderen. I am number 6. Ik ben nummer 6. Suppose my mother had said to my father, Stel dat mijn moeder aan tegen mijn vader 5 had is enough. 5 is genoeg. The termination of a baby Het beëindigen van een baby is not the death of a child. is niet de dood van een kind. It's the cancellation of destiny. Het is de uitvaardiging van een bestemming. If my mother had aborted me, Als mijn moeder mij she geaborteerd would had, be destroying dan zou zij vernietigen 57 best-selling books. 75 bestseller boeken. 57. Oh. Suppose Mary had an abortion. Stel dat Miriam of Maria een abortus zou hebben gepleegd. It's not a baby. Het is niet een baby, It's a destiny. het is een bestemming. Oh, Holland. Oh, Nederland. How many great leaders have you destroyed? Hoeveel goede leiders heb je al vernietigd? Because of science. Vanwege de wetenschap. What would destroy a nation? Worship without sacrifice. Aanbidding zonder opoffering. Mahatma Gandhi said this one. Mahatma Gandhi zei dat.
Worship without sacrifice Aanbidding zonder will opoffering destroy a country. zal een land vernietigen. In other words, people want to worship God, but they don't want godly discipline. Ze willen God aanbidden, maar ze willen niet de goddelijke discipline. So our problem is, our politics is in trouble. Het probleem zit er dus in dat onze politiek in de problemen It's zit. a leadership problem. Het is een leiderschapsprobleem. Here's the problem. We don't need more politicians in leadership. We need more leadership in politicians. We hebben niet meer politici in leiderschap nodig. We hebben meer leiderschap bij de politici nodig. What do I mean by that? Wat bedoel ik hiermee? Let me talk to you for a second. Laat me een ogenblik met jullie spreken. Leadership is about conviction. Leiderschap gaat over overtuiging. Write that down, please. Schrijf het op. What makes you a leader Wat jou een leider is maakt, your conviction. is je overtuiging. That's it. Dat is het. Anybody can follow, Iedereen kan volgen, but a leader maar een leider refuses to follow weigert te because volgen. of conviction. Vanwege overtuiging. And the average politician has no conviction. En de gemiddelde politicus heeft geen overtuiging. So they are not leaders. Dus ze zijn geen leiders. They are manipulators. Ze zijn manipulatoren. Please buy this CD, okay? Koop deze cd. So don't believe a politician is a leader. Geloof dus niet dat een politicus een leider is. Politicians are results of votes. En politici zijn het gevolg van stemmen. If you vote a fool into power, Als je een dwaas in de macht you have a kiest, powerful fool. dan heb je een machtige dwaas. So anybody can be a politician. Iedereen kan dus een politicus zijn. Have enough money to buy votes. Heb je genoeg stemmen, geld om stemmen te A kopen, little bit of corruption. een beetje corruptie, Give some gifts. een paar gaven geven And you're a politician. en dan ben je een politicus. You're not a leader. Je bent geen leider. A leader is someone who has conviction. Een leider is iemand die overtuiging heeft. And some of the policies that come through your parliament, En sommige van jullie beleidstukken die door het parlement gaan, no one has conviction. heeft niemand overtuiging. That's the problem. Dat is het probleem. No leadership. Geen leiderschap. Politicians are concerned about the next election. De politici zijn alleen maar bezorgd over de volgende verkiezing. Leaders are concerned about the next Maar generation. leiders zijn bezorgd over de volgende generatie. So politicians do what keeps them in power. That's all they do. Politici zijn alleen maar gericht op datgene wat ze in machtspositie houdt. They are not there because of conviction. Ze zijn daar niet vanuit een They are overtuiging. there because of convenience. Ze zijn daar vanuit omdat het zo uitgekomen is. That's the problem. Dat is het probleem. That's the problem of Europe. Dat is het probleem van Europa. We got politicians, Er zijn politici, no leaders. geen leiders. And that's why you're here today. Daarom ben jij hier vandaag. I am here to get you involved in your country. Ik ben hier zodat jij betrokken raakt in je land. We need some leaders We hebben leiders nodig. to emerge in the next 10 years Om die opkomen in de komende 10 jaar. who will change this nation, Die dit land zullen veranderen. or you will die. Of anders zul je sterven. Leadership. Leiderschap. True leaders focus on purpose Ware leiders richten zich and op doel, principles op principes, and passion op passie and people en mensen and vision, en visie. not on convenience. Niet op wat hun gemak geeft. Leaders. Leiders. Leadership. Leiderschap. Oh God, give us leadership. O Heer, geef ons leiderschap. I'm going to give you my definition of leadership.
Ik geef jullie mijn definitie over leiderschap. You might want to write it down. Je kunt het misschien opschrijven. It took me 20 years to write this one sentence. Het heeft me 20 jaar gekost om deze... It took me 20 years to write this one sentence. om deze ene zin te schrijven. 20 years. 20 jaar. That's how important this is. Dit is hoe belangrijk het is. Leadership is the capacity Leiderschap is de to capaciteit influence others om anderen te beïnvloeden through inspiration. door inspiratie, Generated by a passion. die ontstaan is door een passie Motivated by a vision. en gemotiveerd is vanuit een visie Birthed from a conviction. en geboren is uit een overtuiging Produced by a purpose. en ontstaan is uit een doel. That's leadership. Dat is leiderschap. It's complicated, isn't it? Het is erg gecompliceerd. That's what makes a leader. Dat is wat een leider maakt. Leadership is the capacity to influence others through inspiration, Leiderschap is de capaciteit om anderen te beïnvloeden door inspireren, not manipulation. niet manipuleren. If you manipulate a person, you are no longer a leader. Als je mensen manipuleert, ben je niet langer een leider. You are a dictator. Dan ben je een dictator. And there are some pastors who are dictators. En er zijn voorgangers die dictators zijn. Leadership Leiderschap is the capacity is de capaciteit to what? om wat? Influence others. How? Anderen te Through, beïnvloeden say it, door inspiration, inspiratie. motivated by a passion, Gemotiveerd- motivated by a vision, birthed from a conviction, which is produced by a purpose. That's leadership. Leiderschap, inspiratie die gevormd wordt door passie, gemotiveerd is door visie en geboren is uit overtuiging en geproduceerd is bij een doel. So if you want to know if you are a leader, Dus als je wil weten of je een leider bent, put yourself in that sentence. zet jezelf in die zin. If you want to become a leader, Als je een leider wil worden, you turn the sentence upside down dan keer je de zin om. and you start from the bottom. En dan begin je bij het onderste. First, you discover your purpose. Eerst ontdek je je doel. Then you capture your conviction. Dan grijp je je overtuiging. Your conviction produces a vision. En die overtuiging geeft je visie. The vision gives you your passion. En die visie geeft je passie. Your passion inspires other people. En jouw passie inspireert andere mensen. And your inspiration influences them. En jouw inspiratie beïnvloedt andere mensen. And when you influence them, En wanneer je ze beïnvloedt, they call you a leader. dan noemen ze jou een leider. So leaders never try to be leaders. Dus leiders proberen nooit leiders te zijn. Leadership is a result, Leiderschap is het resultaat. not a pursuit. Niet iets wat je najaagt. I never tried to be a leader. Ik probeer nooit een leider te zijn. Never did. Nooit. Millions of people follow me. Miljoenen mensen But I volgen never mij. tried to be a leader. Maar ik probeer nooit een Because leider. leaders are too busy pursuing purpose. Want ik ben te druk bezig om mijn doel achterna te jagen. They are driven by their conviction. Ze worden gedreven door een overtuiging. This is important. Dit is belangrijk. So the key to vision De sleutel is vision and purpose. tot leiderschap is visie en doel. Because they produce passion and inspiration. Want deze twee produceren passie en inspiratie. If you cannot inspire people, you will manipulate them. Als je mensen niet kan inspireren, dan zul je ze manipuleren. And if you manipulate them, En als je ze manipuleert, you're no longer a leader. ben je niet langer een leider. And there's the challenge. En daar zit nu de uitdaging. So the question is, how do you inspire people? Dus de vraag is, hoe inspireer je mensen? Number 4, Nummer 4, passion. passie.
I want to talk about, let me just mention a couple of these words. Purpose is discovering your original intent for existence. Je doel is het ontdekken van je originele intentie voor je leven. Your purpose is why you were born. Het doel is waarom ben jij geboren. And the average person never finds it. En de gemiddelde persoon komt daar nooit achter. So they die as followers. Dus ze sterven als volgelingen. Leaders do not live for people. Leiders leven niet voor mensen. They live for purpose. Ze leven voor een doel. The people are attracted to their passion for their purpose. En de mensen worden aangetrokken voor de passie die zij voor een doel hebben. And this is why everyone can become a leader. Dat is waarom iedereen een leider kan worden. Just follow the process. Volg het proces. Nobody came to earth Niemand komt without an assignment. zonder een opdracht. But we never find it. Maar ze vinden het nooit. Because our culture makes sure we don't find it. Want onze cultuur zorgt ervoor dat we het nooit kunnen vinden. You were not born to be employed. Je bent niet geboren om in dienst genomen te worden. But your culture says you are. Maar je cultuur zegt dat je dat bent. So you never find your assignment, you find your career. Je vindt dus nooit je opdracht, je vindt je carrière. And that's why you are depressed. En daarom ben je Every Monday gedepressief. morning. Iedereen. Every Monday morning, Elke maandagochtend you are depressed. ben je depressief. Waarom? Waarom? Because every morning you're going to a place you hate. Want elke morgen ga je naar een plaats die je haat. It's called a job. En dat noem je een baan. It's not your purpose. Dat is niet je doel. Your purpose gives you conviction. Want je doel geeft jou overtuiging. Now, this is very important. Dit is heel belangrijk. Conviction is your discovery of your significance. Overtuiging is het ontdekken van datgene wat jou belangrijk maakt. It's a deep belief that Het is- you discover Het is een diep geloof dat je ontdekt about life. over het leven. Conviction Overtuiging is when you must do something. wanneer je iets moet doen. When you find something you must do, Als je iets ontdekt wat je moet doen, a leader is born. dan wordt een leider geboren. If you could stop doing what you are doing and still be happy, Als je kunt stoppen met wat je doet en nog steeds blij zijn, you have not found your conviction. heb je niet je overtuiging gevonden. Your conviction is what you have to do. De overtuiging is datgene wat je moet doen. Have you found it? Heb je het gevonden? See, this is the problem with life. Dat is het probleem met het leven. Conviction means you have no more options. Overtuiging betekent dat je geen andere opties meer hebt. Leadership. Leiderschap. Leadership is amazing. Leiderschap is verbazend. You don't choose your conviction. Je kiest je overtuiging Your niet. conviction chooses you. De overtuiging kiest jou. A leader is a victim Een leider is een slachtoffer of a conviction. van een overtuiging. Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. Nelson and Mandela. en Nelson Mandela, They were victims. ze worden slachtoffers. Are you going to be a leader? Wil jij een leider worden? Then you have to find your conviction. Dan moet je een overtuiging vinden. Mother Teresa
Moeder Teresa, She was a teacher ze was een onderwijzeres in a high school. in een middelbare school. Regular job. Een normale baan. And she worked in India. En toen ze in India werkte, And every morning she went to that school to teach. en elke ochtend ging ze naar die school om onderwijs te geven. And she had to walk over sick bodies. En ze moest over zieke lichamen stappen. Starving people. Stervende mensen die honger hadden. Lepers. Lepra mensen. Children without clothing. En dus kinderen zonder kleding. Mothers with cancer. Moeders met kanker. Sleeping in the mud. En die sliepen in de modder. In the dirt. In een vuil. And she wept all the way to school. En ze huilde de hele weg naar school. And one day, En op een dag she went to her bishop. ging ze naar haar bisschop. And she said, En ze zei, I cannot teach any longer. ik kan niet langer onderwijs geven. Have you found something more important than your job? Heb je iets gevonden dat belangrijker is dan je baan? Conviction. Overtuiging. Leaders don't have a career. Leiders hebben geen carrière. Their life is a career. Hun leven is een carrière. She told the bishop, Ze I have to go and help them. zei tegen de bisschop, ik moet ze wel gaan helpen. He said, but you have a job. Maar je hebt een baan, zei You're hij. getting salary. Je krijgt salaris. She said, you don't understand. Je begrijpt het niet. Someone has to help them. Iemand moet ze And helpen. she was weeping like En ze a child. huilde als een kind. What makes you cry? Wat maakt dat je huilt? You have to find the thing that makes you angry. Je moet iets ontdekken dat jou boos maakt. I just gave you one of the biggest secrets in life just now. Ik heb je net iets de grootste geheimen And van you het didn't leven. write it down. En je hebt het niet opgeschreven. I'm going to say it again. Ik zal het opnieuw zeggen. Your purpose Je doel and your conviction en je overtuiging is the thing that makes you angry. is datgene wat je boos maakt. Every great leader in the world was angry, Elke grote leider in de wereld was op een gegeven moment boos. including Jesus Christ. Zelfs Jezus Christus. You can never become a leader until you are angry. Je kan nooit een leider worden tenzij je boos wordt. I'm a very angry man. Ik ben een hele boze man. That's why I'm here. Daarom ben ik hier. I hate ignorance. Ik haat onwetendheid. I hate the oppression of black people. Ik haat de, I hate the oppression of third world people. I Ik haat- hate it. haat de verontdrukking And van it zwakke takes mensen me en van derde around. mensen. Ik haat het. And it takes me around the world. En het brengt mij de wereld rond. What makes you angry? Wat maakt jou boos? You're not a pastor. Je bent geen voorganger. You got a job. Je hebt een baan. Find your anger. Vind je watgene wat je boos maakt. Go back to what brought you here. Ga terug naar datgene wat je hier bracht. Stop being a pastor. Stop met de voorganger zijn. Go find those drug addicts again. Ga opnieuw zoeken naar die That's drugsverslaafden. your anger. Zoals je... Mozes Was so angry. was zo boos He picked up a piece of wood dan dat hij een stuk hout nam and he killed the man. en hij doodde een mens. Why? Waarom? Because the man was oppressing Want an de man Israelite. verdrukte de Israëlieten. He found his assignment Hij had zijn opdracht gevonden in his anger. in zijn boosheid. You know what your problem is? Weet je wat het probleem is? You're not angry. Je bent niet boos. Whatever you tolerate, you will never change. Wat je ook tolereert, dat zul je nooit veranderen.
A leader is born Een leider wordt when a geboren woman says als een vrouw and a zegt man en says, een man zegt, that's enough. dat is genoeg. Have you found that yet? You got to go back to that. Je moet dat teruggaan. Or your life will be very depressing. En je leven zal anders zijn. Ask God Vraag God to show you your anger. om je boosheid te laten zien. Conviction. Overtuiging. Your conviction begins to show up in pictures. Je overtuiging komt in beelden. You begin to see Je begint te zien what should be. hoe het zou moeten zijn. It's called vision. Dat noem je visie. I have a dream. Ik heb een droom. I see little white boys and little black girls Ik zie een walking zwarte hand jongen in hand. hand in hand And lopen. a man is not judged by the color of his skin, En dat de man niet but by geoordeeld the wordt door de, content of his character. maar door de karakter. Do you have a dream? Heb jij een Can droom? you see it? Kun je het zien? You can't see. Je kunt niet zien. Your work is depressing. Het werk maakt je depressief. You're tired. Je bent moe. You don't even want to preach on Sunday. Je wilt zelfs niet meer preken op zondag. It's a burden to Het preach is een last om te because you preken. lost your conviction. Want je hebt je overtuiging verloren. You cannot change what you tolerate. Je kunt niet veranderen datgene wat jij tolereert. Find something that you hate Vind iets wat je haat and go change it. en verander het. Passion. Passie. Write the word passion down. Schrijf het woord passie op. Passion means pressure. Passie betekent druk. A leader is under pressure. Een leider staat onder druk. 24 hours a day. 24 uur per dag. Destiny Bestemming. is pressing on them. Want de bestemming drukt op hem. They have no relief. Ze hebben geen ontspanning. They can't get away from it. Ze kunnen er niet los van They komen. can't go back to their jobs Ze anymore. kunnen niet meer terug naar hun They baan. cannot be satisfied Ze anymore. kunnen niet meer tevreden zijn. Pastor, have Voorganger, you lost your passion? je bent je passie kwijtgeraakt. The Apostle John calls it your first love. De apostel Johannes noemt het je eerste liefde. Passion. Passie. Passion is not finding something to live for. Passie is niet datgene waar je voor leeft.